Dit is de manier waarop wij trainen. We gaan steeds beter voetballen. Zeven jaar weigevol. Zeven jaar
met z'n allen dit succes gehaald. En het is wel eens een keer een beetje te veel op mijzelf geënt en geuit. En dat heb ik nooit prettig gevonden. Of het nu de linksback van vandaag is, of de rechtsbuiten, of Son van Loenhout, of Armand van de Top. Of dat het nou solo is, van wie ik eigenlijk overigens heel veel hou. Want je bent een geweldige kerel solo. Je kan overal voetballen, je zeurt nooit en je zeikt nooit. Jongens, dankjewel voor alles. Wij hebben samen alles gedaan. En als je in wij kan denken, dan kan je ook in wij vieren. Vanavond, dat was gewoon bij Hilversum, als ze ons, hè, ons, jullie supporters, bestuursleden, die er dan de ziel en de zaligheid in stoppen, vrijwilligers, managers, elftalbegeleiders, spelers, je moet ons niet beledigen, want je krijgt het altijd terug. Ik heb geen hekel aan Karel Botsink, want als klein jongetje was ik fan van hem van FC Utrecht. Dus wij hebben ook ons heel beschaafd gedragen. Maar we hadden wel iets van, jongens, over onze lijk. Wij gaan vandaag niet afsluiten met cadeautjes weggeven. En trots op iedereen de afgelopen jaren. Piet, dankjewel voor alle mooie jaren dat we samen gewerkt hebben. Alle mensen die ons gesteund hebben, dankjewel. Ik kan één ding nog tot slot zeggen. Het is geen toeval dat wij vandaag zo verschrikkelijk goed voetballen. Want wij hebben ook heel verschrikkelijk goed voetbal gespeeld tegen WKE vorig jaar thuis. Die hebben op basis van voetbal, hebben we die met 3-0 van de mat gepoetst. Achilles op basis van voetbal vorig jaar met 3-0 van de mat gepoetst. Thuis, treffers, is geen toeval. Dat wij toch weer met 4-2 winnen nadat het 2-2 wordt. Uit bij de treffers, misschien wel de beste 30 minuten ooit in de geschiedenis van Linde. Helemaal zoek spelen, op basis van voetbal. En vandaag hebben mensen die ons bekritiseerd hebben, hebben wij met hun eigen wapens, hebben wij ze bestreden. Dank jullie allemaal wel. Ik ben hartstikke trots op jullie allemaal. Ik kan nog één ding zeggen. En dan moet ik één iemand pijn mee doen. Dat is de mij zeer gewaardeerde Dick van Ingen die de wedstrijd heeft georganiseerd tegen Candia. Die ga ik persoonlijk. Ik ga met bloemen naar die mensen toe, Dick. Dankjewel dat jij het hebt kunnen regelen. Ik heb net met Adrie, met Nico, met Frans, met alle andere mensen kunnen zeggen. Deze groep is voor Piet, voor Jan, voor iedereen, voor de supporters, voor het bestuur. Zo ongelooflijk diep gegaan. En ik ben net naar Nico en met name naar Adrie en Nico geweest. Deze jongens moet je niet nog eens een keer opzadelen met een of ander klote wedstrijdje tegen Schunnep Geel 5. Iedereen is vrij. Ik ga het regelen. Dankjewel.